Leon en Hilda uit Skastebrege haar zelfs kaarten maken. Ze gaan bij de dwarren langs om die te verkeerpjen. Het geld dat ze hiermee opheljen gaat naar War Child. Friesland voor War Child. Hoi. Hoi, wil je een kaart geven voor War Child? Ja, tuurlijk wel. Voor het goede doel. Ik wil graag voor jou een kaarten hebben. Hey, hartstikke bedankt. Ja. Oké, goeie, succes. Hoi. Hoi. Wil je een kaart geven voor het goede doel? En wat voor goede doel doe je hem dat? War Child. Nou, dat gaat altijd wezen, toch? Daar ben je er al. Alsjeblieft. Hoi. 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 Wil je meeje? Wil je een kaart geven voor het goede doel? Doe me daar maar een van dan. Nou, zus, alsjeblieft. Dankjewel. Vissen voor War Child. Was ook een leuke actie van Friesland voor War Child? Dat kan. Zoek voor meer informatie op www.frieslandforwarchild.nl. Jou je hem op!